Hey Blokje Gamers, welkom allemaal bij een gloednieuwe aflevering van Farming Simulator 22 Kreebaag. Welkom jongens, leuk jullie er zijn. In de eerste aflevering van afgelopen donderdag heb ik jullie gevraagd of we de Precision Farming DLC moeten gaan gebruiken. En de meeste van jullie zeiden ja, dat is misschien wel een leuk idee. Dus we hebben hier de Precision Farming DLC. Volgens mij is er verder niet zo heel veel veranderd. Eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, je hebt alleen zaaifouding is nieuw. Het pH heeft met kalk te maken, stikstof heeft met kunstmest te maken en de opbrengst is logisch. Dus wat we nou eigenlijk zouden moeten doen is, dit veld zouden wij dus eigenlijk moeten gaan kopen voor het laboratorium. En het schijnt dat je blijkbaar ook dit kan kopen, zeg maar. Om het zo maar te zeggen. Als het goed is, informatie grondaankoop. Als we daarop klikken, kijk, dat kost het 262 euro. Maar dan krijgen we dus ook direct hoe het eruit ziet qua bodemsooi. Dus dan hoeven we eigenlijk ook niet per se een sensor te kopen. Dus als we op ja drukken, dan zien we dus hier. Nee, ik wil het niet nog een keer betalen. Als het goed is, kunnen we dus hier nou zien. Stikstof is heel erg laag. pH is redelijk goed. En de bodemsoort kun je dus ook nu zien. Dus we hoeven niet per se iets erbij te kopen, zeg maar. Wat ik vandaag ook nog wil doen. Hi, Int. Want ik moet eventjes kijken waar we zijn gebleven. Volgens mij zouden we de volgende keer inderdaad gaan ploegen. Nou, dat gaan we dan ook zeker doen. Maar we moeten dit dus wel eerst eventjes... De pH-waarde is redelijk en de stikstof is perfect. Nou, we moeten dus wel eerst eventjes kalk gaan doen. Nou, dat kan in principe wel. Dus daar gaan we eerst mee beginnen. Maar, eerst gaan we wat anders doen. Ik heb namelijk, dat zei ook in de reacties, eigenlijk die ploeg die we hebben, die in verhouding met onze trekkers is die eigenlijk ruk. Het ziet er voor gemeerd uit. Dus, ik heb andere ploegen heb ik gedownload die in de mod-up stonden. Dat zijn deze. Een van deze drie, misschien die of die. 150 pk, 130 pk of 80 pk. Nou, we hebben natuurlijk, volgens mij is onze grootste trekker is hoeveel pk... 135 pk. Dus we zouden die vier schaarse ploeg zouden we kunnen kopen. En die diep ploeg zeg maar verkopen. Dus laten we dat eventjes gaan doen. Want onze grotere vriend Mark had het daarover. Grubbesnekje. En daar ben ik op zich gewoon met hem eens. Dat die ploeg eigenlijk qua verhouding niet past met de trekkers die we hebben. Dus die gaan we eventjes omwisselen. Ik moet wel eventjes, de game moet wel eventjes inladen, want ik heb bijna een week niet opgenomen. En ben een week niet de game ingeladen. En ik heb natuurlijk nu ook de Precision Farming DLC heb ik nou geïnstalleerd. Dus dat kost natuurlijk ook weer extra. Om zooi in te laden. Maar wat we dus gaan doen is in ieder geval eerst even deze ploeg gaan we verkopen. En dan kopen wij de andere ploeg er eigenlijk voor terug. Dat is een beetje de bedoeling. En misschien dat we hier nog wel mooi wat geld voor terugkrijgen. Je weet het niet. Volgens mij moet ik hier naar rechts of naar links. Ik moet even kijken hoor. Waar is de winkel ook alweer? Naar rechts, dat was het. Dat was niet zo heel ver. Nee, niet. Wacht even. Waar is de winkel? De winkel is toch hier? Ja, hier is de winkel. Ik wou zeggen. Ik moet er weer eventjes aan wennen. Dat deuntje wat je hoort, dat is achter thuis. Dan loopt Rosa of Jack loopt achter thuis. Dus als het heel verveeld is, kan ik het wel even uitzetten hoor. Maar zo af en toe gebeurt dat. Voor de ploeg kunnen we nog 14.000 euro voor krijgen, jongens. Wat goed. Dus die verkopen we. Dan kopen we de vier schaars ploeg. Of dit is toch vier schaars? Ja, vier schaars ploeg. 12 km per uur ploegen. Is dat... laten we dat voor deze keer doen. Wat is dit? Coulter on or off? Wat houdt dat in? Geen idee. Doen we wel gewoon aan. En Universal Tower MTS. Universal. En we kunnen nog een kleurtje doen. Laten we gewoon... donkergroen. Rood. Burgundy. Laten we deze doen, joh. Nee, de normale klanten kost het allemaal weer geld. En deze ploeg is 2280 euro. We hebben toch niet zulke hele grote velden. Dus daar kunnen we net zo goed ook wel een kleine ploeg doen, hè. Dus dan hebben we die erbij. Dan moeten we ook nog kijken of er een kalk
hutjes. Want we hebben natuurlijk nu ook een kunstmesthutje en een zaadhutje. Dus dan ben ik wel even benieuwd of wij of er ook een kalkhutje is. Of een kalksilo, dat mag ook. In die animated hulpdepup chats geval dinges. Want we moeten namelijk eerst eventjes het kalk verhogen op het veld. Voordat we gaan ploegen, want dan kunnen we het namelijk, het kalk kunnen we onderploegen. Dus dat gaan we eerst even doen. Maar eerst brengen we onze nieuwe ploeg brengen we terug naar de boerderij. En dan gaan we eens even kijken in de bouwmodus of er ook een kalkhutje is. Nou, er is geen kalksilo in de ding, maar dat hoeft op zich ook niet. Want we kunnen natuurlijk, ik weet niet hoe duur die platte trailer is, die autoload trailer. Als we die gaan kopen, dat we dan eventjes met de trekker eventjes wat van die pellets halen. Die kost 9000 euro. Ja, dat is het goedkoop om eventjes om te bouwen. Oh nee, dat kan helemaal niet. We hebben dit. Kun je die Morse trailer ook naar balen trailer doen trouwens? Even kijken. Maar dat zou natuurlijk wel mooi wat schelen. Je hebt grain, silage, silage, right, silage, grain. Nee, dat kan niet. Ja, want op zich maakt die uit welke we kopen, want... Oh, je hebt ook nog deze. Kun je die als balen trailer doen? Ja, als we deze nou kopen, ik weet niet, het zal wel een nieuw merk zijn. Die kost maar 3500 euro. Kijk, dan kunnen we dit gebruiken als balen trailer of als we zakken kalk nodig hebben. Dus laten we die kopen, dan pakken we eventjes de... Papapapam, de eiger. En dan gaan we eventjes wat kalk kopen. Want die hebben we wel nodig. Gelukkig hebben we niet zo heel veel zakken nodig. Maar het is wel handig dat we dat natuurlijk hebben. Omdat we nu de Precision Farming DLC hebben. En dan moeten we natuurlijk wel kalk hebben. Dan moet ik hier naar rechts. Niet weer verkeerd rijden. Zo, en dan hier naar links. En dan zijn we er. Nice! Oh, ik wist helemaal niet dat, dat trilletje er was. Maar dat zal wel met die nieuwe update zijn geweest. Zo. Het hoeft ook geen grote trailer te zijn, hè? Laten wij beginnen met... Wat een lutje tieners trailer trouwens. Even kijken, de big packs waren goedkoper, hè? Strooizout, kalk is 350 euro. En dit is 450 euro. Dus de big packs zijn goedkoper. Laten we de... 8... Is dat te veel? 16.000 liter. 8.000 liter. Ik denk dat 8.000 liter wel voldoende is. Laten we de 4 kopen. Dan laden we die heel eventjes op. Op onze gloednieuwe trailer. Ja, ja. Gloednieuwe trailer. Oh. Oh, heeft die knoppen weer aangepast. Ik zag namelijk in de Discord dat meerdere mensen last van hadden. Dat je die constant moest, moest aanzetten. Op een of andere manier... doet hij ze dan weg ofzo, dat is heel apart. Kijk eens even. Dikke trailer voor dikke... Er passen net 4 zakken op, joh. Sterker nog, misschien passen er niet 4 zakken op. Oh, wat erg. Het gaat maar... Het hoeft maar alleen maar getransporteerd worden. Dus zullen we niet zo piependoos. We zetten ze netjes vast. Mag die middels ook even vast? Of passen er maar 2 op? Passen er maar 2 op. Ja, oké, maakt niet uit. We hebben in ieder geval een beetje kalk, dan kunnen we... Wat een beetje tieners trillen. Hé, het doet zijn werk, hè. Ho, het doet zijn werk. Dus deze zetten we eventjes op het veld en dan pakken we de kunstmeststrooien en dan gaan we even kalk strooien. Goed, ik heb de kunstmeststrooien heb ik eventjes daarachter geplakt. Laten we dan eerst eventjes het stikstof verhogen. Maar ik moet hier zelf natuurlijk ook nog even een beetje in... Kijken hoe dat werkt. Want ik weet dat er een automatische aanbrengingszooi is. Dus als we hem nou aanzetten. Voor mij staat hij al automatisch aan, of niet? Kunstmeststrooi inschakelen. Kijk. Waar namelijk kalk waar eigenlijk stikstof nodig is, daar pleurt hij het neer. Gewas hoeft niet extra bemest te worden, zie je? Dus er hoeft momenteel geen kunstmest op. Hier dan wel weer een beetje. Om even overal de stikstof een beetje hetzelfde te houden. Je kunt het wel verhogen hoor, als je dat wil. Je kunt het ook uitzetten, dan doet het wel gewoon. Maar je hebt ook automatische aanbrengzooi.
Maar hij hoeft dus niet bemest te worden. Oké, is niet zo erg. Dan gaan we het nu uitladen. Zo. En dan gaan we pH strooien. Aanbrenhouders vermoorden. Als het goed is, staat het andere stikstofreferentiewaarde. Hoe doen we dat? Andere stikstof. Nee, we hebben geen stikstof, toch? Nou, ja, het zal wel. We gaan het zien. We gaan het zien. We gaan het zien. Als ik het nou aanzet. Als het goed is, krijgen we inderdaad nou kalk erop. Dus de pH-waarde gaat momenteel omhoog van het veld. En dat moet ook. En zoals je kunt zien op de map links onderin, wordt de kleur ook groener. Nou, en dat betekent dus dat de pH-waarde momenteel goed is. Dus, en het ligt er ook aan welk stuk veld meer pH nodig heeft, waardoor dus de kalk nog sneller leeg gaat. Of waar het juist helemaal niet nodig is, dat er helemaal niks op komt. Dat kan ook. Maar, ja. Het ziet er tot dusver goed uit. Kijk, dan moet hier nog eventjes. En dan doen we die nog even. Het kan best zijn dat dit stukje land niet meer pH nodig heeft. Dan doen we het hier nog eventjes. Dit wel, want dit hebben we natuurlijk bij aangeploegd. Nou, dan is dus eigenlijk, als het goed is, is dus nou het veld volledig gedaan, dacht ik. Maar het is wel zo, omdat wij straks dan weer, eigenlijk moeten we die eventjes legen. Dan zetten we die op de trillen, ja. Zo. En dan vullen we even het kunstmest weer bij. Gaan we die even boven. Waar is die andere? Hier, dan doen we deze even op de trillen. Even de bom op. Als dat kan. Want dan kunnen we deze wel gewoon hier op de trailer laten. Hier onder de ding. Ja, de stikstof is hier nog behoorlijk rood. Zoals je kunt zien. Maar volgens mij heeft het te maken. Als we even naar de hulp gaan. Precies, landbouw. Stikstof. Naast de pH-waarde vind je stikstofkaart. Dit geeft het huidige niveau van de stikstof in de bodem weer. Het optimale niveau van de stikstof is afhankelijk van het geplante gewas en de bodemsoort. Door over het veld te lopen en naar de veldinfo te kijken, zie je de huidige en doelniveaus voor stikstof op een bepaalde plek op het veld. Je kunt het stikstofniveau verhogen door meststof of mest aan te brengen. Drijfmest of mest verhogen het stikstofniveau met de vaste waarde afhankelijk van de bodemsoort. We raden je aan om dit te doen voordat je het veld voorbereidt op de volgende zaaiing. Met mineraal en vloeibare meststof pas je het stikstofniveau automatisch aan de gewasvereisten aan. Als het gewas al is geplant. Dit moet in de eerste groeifase gebeuren. Na het inzaaien van het gewas, je kunt de verhouding altijd handmatig regelen. Dus je moet het inderdaad, voordat je gaat zaaien, moet je de pH-waarde ook hoog krijgen. Nou, er staat alleen niet bij wat de beste pH-waarde momenteel is. Nou, en alles kun je hier ook zien. Je kunt zien hoeveel kalk we momenteel hebben gedaan. Nou, we hebben de 1178 liter aan kalk hebben erop gegooid. Mineraalmest 2 liter. Vloeibare mest hebben we niet. Brandstof 2,2 liter diesel hebben we verbruikt op dat veld. Dat is ook nieuw dat je dat allemaal kan zien. En de totale kosten is momenteel nu dit. 264, dat zou waarschijnlijk zijn omdat we dit hebben gekocht. De waarde, zeg maar. Dus en hoe beter je dus het soortje bijhoudt, des te groter je opbrengst is. Dus ik ben benieuwd. Deze gooien we weg en dan pakken we onze nieuwe ploeg. En dan gaan we eventjes ploegen. Nou, dan hebben we hier de ploeg. Die kunnen we niet kantelen. Nou, dat is op zich niet zo heel erg. Hij moet echt gewoon omlaag. Maar ja, weet je, het veld is hartstikke klein. Dus met deze ploeg wil dat perfect. Het is alleen nou jammer dat we het daar niet helemaal goed kunnen plannen. Wat we wel kunnen doen, wat ik denk ik even wil gaan doen, bedenk ik me nu. Want als het goed is, kunnen we dat aanpassen. Wil ik even deze hekken slopen, die hier staan. Dan hebben we iets meer ruimte om te draaien. Zo. Kijk, dan kunnen we er ietsjes makkelijker bij. Hoppakee. Zo. Nou, en als het goed is, als we nou gaan ploegen. Ik hoop dat deze trekker eraan kan. Dan zouden we dus misschien
opnieuw moeten gaan bemesten. Ik weet niet of dat moet, maar daar komen we vanzelf achter. Hou het even op deze manier. Omdat de ploeg dus nu niet kan kantelen, is dat een beetje lastig. Dat kan maar op één manier. Nou, dat is niet zo erg. Maar deze ploeg ziet er wel beter uit als inderdaad die gigantische grote ploeg. Het kost wel wat meer tijd dit, maar het is wel realistischer. Dus. Kijk, en ik wil niet zeggen dat ik altijd realistisch wil spelen, maar natuurlijk wel zo realistisch mogelijk, of course. Als ik dit nou eens eventjes aanpas, dan kunnen we dit ook even ploegen. Ja, dan krijgen we ietsjes mooier. Ziet het er dan uit. Zo. En dan zetten we hem nou uit. Even dat gras weer halen. Zo. En dan dit stukje meer. Oh, eigenlijk die boom die zit ook een klein beetje in de weg. Maar ja, dat alles is. Maar als het goed is, zouden we dus nu... de pH-waarde is goed. Alleen het stikstof is nog erg laag. En volgens mij moeten we dat, nadat het is ingezaaid, moeten we het nog een keertje bemesten. En dan weten we zeker dat de stikstof goed is. Want de pH-waarde hoeft volgens mij maar één keer, als ik het me goed herinner. Sinds de vorige keer. In FS19. Nee, dan komen we vanzelf achter. Even weer aanzetten, want er is hier gras. Hoppakee, keer. Is dat ook weg. Dus ik denk dat we hier eventjes een timeless van gaan maken, jongens. Laat ik eerst even de kophakkers meenemen. Dat hoort eigenlijk niet. Maar dat vind ik persoonlijk altijd makkelijker. Zo. Het voordeel is wel, als je zo'n ploeg hebt, dat je ook wel in first person kan ploegen. Want dan hoef je alleen maar in de voeg te werken. Met je voorband. Het is met die diepploeg is dat soms best wel lastig. Ja, maar als ik delen niet meeneem, dan kan het nog wel eens lastig zijn met inzaaien. Laten we heel veel het hek sluiten. Zo. Ik ben wel benieuwd of die eigen ook deze ploeg aan kan. Oké, grappig om te testen. Zo. Maar de eigen staat hier nu. Laten we eens even kijken of die eigen ook deze ploeg aan kan. Zo niet. Is niet zo erg. Dan pakken we de andere trekker. En dan beginnen we met de timelapse. Zo. Oké, even kijken of de eigen dat kan. Die eigen heeft iets minder pk als de buren. Oh, omlaag. Kijk hoe die presteert. Ja. Hij staat al 12 kilometer puur, dus de eigen heeft eigenlijk ook niks, geen problemen. Nice. Nou, dan zou ik zeggen, geniet van de timelapse.
Nou, het ploegen is bijna klaar. Is dit Poolse kwaliteit of zo van die ploeg? Moet je kijken hoe erg het al beschadigd is. Op zich ook wel logisch, want je kan natuurlijk ook stenen en weet ik veel wat hier. Maar gaat het zo snel beschadigen dan? Of dat was al zo in het begin, dat valt me nu pas op hoor. We hebben een gloednieuwe ploeg gekocht, dus de verf lijkt me toch wel redelijk te behouden. Ik ben alleen niet zo heel goed met een ploeg die niet kan kantelen, want ik mis heel de tijd stukken. Ik ben daar ook weer stukken vergeten. Maar ja, ik ben hier nu een kleine 20 minuten mee bezig met de ploegen van dit veld. Het is wel realistisch, maar ja, het duurt wel wat langer dan dat je een nieuwe ploeg hebt die we eerst hadden. Dus ja, dan mis ik weer een stuk. Maar ja, op zich is dat niet zo heel erg. Maar het veld is klaar, dus wat ik nou eventjes eigenlijk wil gaan doen is denk ik dat die nou eerst moet worden ingezaaid. En dan pas nog een keertje eventueel stikstof erop gooien. God, mis ik hem weer. Oh, ik vind het vreselijk. Ik ga er toch overheen. Maar ja, dat we het eventjes gaan inzaaien met tarwe of sorghum of whatever. Ik denk dat we tarwe gaan doen. Want we hebben natuurlijk wel voer voor de kippen nodig. Want die zouden ook al bijna geen voer meer hebben. Zo. Doe dit stukje nog even mee. En ik zet de ploeg gewoon hier onder het afdak hoor. Ik ga niet meer helemaal terug naar de boerderij. Want de ploeg wordt eigenlijk alleen maar hier gebruikt. Op dit veld. Dus op zich. Kan hier ook wel staan. Maar die stukken, dat kan mijn worst wezen. Hoppakee. Nou. Ik wil over het hek heen. En trouwens, ik had jullie gevraagd, is het een idee om paarden te doen? Maar het schijnt dus dat paarden niet veel opleveren. Het is tegenwoordig dat ze 5000 euro per keer... Nou, 5000 euro per keer eigenlijk. Dus als een... Godsallabassen. Als een paard namelijk 5000... Of als... Nee, moet ik het wel goed zeggen. Als een paard volledig getraind is, levert hij nou 5000 euro op. Het is geen 50.000 euro meer. Dat is tegenwoordig niet meer. Maar een 5.000. En je moet ook betalen voor het hooi en voor de haver en... Wat was er nog meer? En helpen. Daar moet je ook voor betalen. Dus al met al schijnt het dus niet helemaal een goede business te zijn. Omdat het toch behoorlijk wat... Dat toch behoorlijk wat geld allemaal kost. Dus dan moeten we daar... Ja, dat is op zich wel jammer, want paarden is wel leuk hoor. Ik heb dat nog nooit gedaan, maar ja, als het niet echt wat oplevert, dan heeft het ook niet zo heel veel zin om eigenlijk paarden te doen. Varkens is ook grappig, alleen die hebben heel veel zooi nodig. Die hebben heel veel eten nodig. En dat is dan weer het nadeel van paarden. Schapen is hartstikke makkelijk, hoef alleen maar gras en dan krijg je wol voor. Nou, dat is ook hartstikke leuk, maar ik wil eigenlijk een keer wat anders. En paarden is wel leuk. We hebben natuurlijk een paar paarden. Die hebben wij niet gekocht. Maar het kost ons wel geld. Laten we de eigen hier neerzetten. En dan pakken we met de burger, de buren bedoel ik. Pakken we de zaaimachine. Zo. Die staat hier ook nog. Hoppakee. En dan gaan we dat even doen. Let's go. Ik zie nou ook zelfs dat de variabele zaaiverhouding, dus dat is ook nieuw. Zaad selecteren, maar je kunt dus wel automatisch zaaiverhouden. Dus het kan ook nog zijn dat er meer zaad doorheen gaat. Goddomme. Nou, dan wordt allemaal nog maar wat. Nou, dan zetten we hem aan en dan gaan we gewoon tarwe zaaien en dan zien we het wel. Want ik weet dus niet of we nou nog een keertje... Wacht, ik wil dat toch even lezen. Wat heeft nou dat variabele... Dat is allemaal nieuw, hoor. Dat is voor mij allemaal nieuw. Even kijken. Hulp. Waar is de hulp? Hulp. Ja. Algemeen bodemsoort. RTK-station. Daar hebben we niet zoveel aan. Sensor mest stikstof. Voor sommige gewassen heeft de Precision Landbouw DLC de optie om de zaaiverhouding in verschillende zones van elk veld aan te passen. In sommige zones kun je de zaaiverhouding verlagen om toch hetzelfde opbrengstniveau te behouden. Aan de andere kant heb je in bepaalde gebieden mogelijk een hogere verhouding nodig om beter onkruid te bestrijden en een volledige opbrengst te bereiken. Er zijn drie opties beschikbaar: laag, standaard en hoog.
Als je een automatische zaaivoning selecteert, krijg je altijd de beste zaaivoning voor elk deel van het veld. In deze modus wordt de standaard zaaivoning gebruikt voor zandig leem en de hogere zaaivoning voor zandig leem met uitzondering van koolzaad, waarbij een hogere verhouding de opbrengst juist verlaagt. De leemgrond heeft het hoogste vruchtbaarheids- en opbrengstpotentieel en daarom is het de laagste zaaivoning beter. Ziltige klei is uitdagend grondtype en een hogere zaaivoning compenseert voor de lagere opkomst in mindere zaaibedomstandigheden. De gewassen waarvoor een variabele zaaivoning beschikbaar is en de optimale zaaiverhoudingen van grondtypen worden in de tabel hieronder weergegeven. Tijdens het zaaien in handmatige modus geven de kleine balken onder de cirkels aan welke van de drie mogelijke verhoudingen optimaal zou zijn voor het huidige grondtype. Jezus, Mina, wat is het allemaal ingewikkeld geworden, of niet? Ik laat het allemaal maar lekker op auto, hoor. Dat zie ik het wel. Als ik maar gewoon mijn opbrengst krijg, dan vind ik het prima. Dus daar moeten we dan nog wel een keertje eigenlijk inderdaad in verdiepen. Het is allemaal een stuk ingewikkelder geworden, om het zo maar te zeggen. Wel handig als ik hem aanzet. Maar ja, we krijgen nog 180 zaden per vierkante meter. Ik weet niet hoeveel vierkante meter dit veld is, maar... Man. Het is dus allemaal aangepast, joh. Maar ja, we kunnen altijd eventueel de Precision Farming DLC uitzetten, hè. Eventueel. Maar het is wel even leuk om een keertje te zien hoe het werkt. Maar ik heb het in FS9, heb ik het toch redelijk vaak gebruikt, eigenlijk. De Precision Farming DLC, dus... ja. Dan kunnen we even met z'n allen kunnen we er eventjes achter komen wat precies de bedoeling is. Maar wat zijn die drie bolletjes dan? Want er staan nou twee bolletjes op. En dat komt waarschijnlijk omdat dit een andere bodemsoort is als daar links, denk ik. Vandaar dat er hier meer zaden in gaan. Waarschijnlijk. Hier gaat er weer 180. Ik denk dat dat het ding is. Alles wat ik mis, dat neem ik straks wel meer. Ja, het nadeel van deze zaaimachine is wel dat ik hem niet omhoog kan doen. Dat is het enige nadeel. Maar voor de rest is dit wel een geinige zaaimachine, vind ik. Er zullen er vast nog wel andere uit zijn hoor, maar voorlopig houden we het eventjes bij deze. En hebben we in ieder geval eten voor de kippen. En ja, we hebben nu 20.000 euro. Maar hoeveel levert eigenlijk dit... Hoeveel kost veld 23? 33.000 euro en dat is 82.000 euro per hectare. Kijk, de opbrengst is al met 114% verhoogd, dus dat is goed. Als ik hem nou verkoop, is het 17% vanaf. Ja, het is voor mij ook allemaal wennen hoor. En hier is dus 8,7% meer, dus we kunnen er ook nog... het veld ook nog wat goedkoop kopen, waarschijnlijk. Maar ja, het zal allemaal wel. Maar, nu ben ik benieuwd. Ik denk dat we eerst moeten wachten. Of juist niet. Het is nu gezaaid, we hebben nu een zaadbed. Moeten we zometeen eventjes proberen of we het nog een keertje kunstmest erop kunnen gooien. Maar volgens mij kan het alleen als het veld ingezaaid is. Tenminste, dat was volgens mij was dat met FS19 het geval. Nu kunnen we niks doen totdat het is ingezaaid. Dan kunnen we het en de eerste groeifase er is. Dan kunnen we het nog een keertje bemesten. Want hier staat er weer dat alles wel gedaan moet worden voordat je gaat zaaien. Dus ja, ik weet het niet. We halen zo nog wel even, als het veld is ingezaaid, halen we zo nog wel eventjes de kunstmest rooien op. En dan gaan we wel even kieken of we er nog wat op kunnen gooien of niet. Ja, we gaan het zien. Maar het veld is bijna ingezaaid, dus ik zie jullie zo. Nou, ik heb dus kunstbestrooien heb ik aangekoppeld. En ik denk zelf dat er niet wat op wordt gestrooid. Omdat de textuur van het veld is toch behoorlijk donker. We kunnen... Ja, ik dacht dat dat altijd comma was. Andere stikstofreferentiewaarden, maar er gebeurt niks. Als ik op I druk. Maar ik denk als ik nou ga bemesten, dat er niks gebeurt. Laten we eens even kijken.
Oh ja, dus toch wel. Oké. Het gaat er wel heel snel doorheen trouwens. Jeetje mina. Het kunstmest. Ik vond nogal het veld vond ik nogal behoorlijk donker. Maar ja, de stikstof gaat dus momenteel nu wel omhoog. Dus dat is mooi. Dus het is inderdaad één keer voor het zaaien, één keer na het zaaien. En we moeten even kijken of natuurlijk de stikstof voldoende is. Als het één keer gegroeid is om het nog een keertje te doen. Dat weet ik natuurlijk ook niet. Het is voor mij ook allemaal wennen en oefenen en wennen en oefenen. Hè? Het is allemaal nieuw. Zo. Hier staat het in ieder geval het doel bereikt. Dus hier zit nou 200 kilo nutrition op per hectare. Dus dat schijnt dat het genoeg is. En zoals je kunt zien is de kleur van het veld is namelijk ook mooi groen. De verwachte opbrengst is 98% van 6,8 ton per hectare. En de opbrengstpotentieel is 125%, 8,7 ton per hectare. Maar hoe groot is veld 24? Hoeveel hectare is dat? 0,29 hectare, dus dat is niet veel. Pff. Maar, als het goed is, moet de opbrengst dus behoorlijk goed zijn. Blijkbaar. Opbrengst kunnen we niet zien, die kunnen we pas na het oogsten. Ik denk dat het stikstof en de pH-waarde eigenlijk goed zijn, maar dat weet ik echt niet zeker. Totaalwaarde tonen. Drie bodemmonsters. Zaden, 85 liter zaden is erin gegaan. 295 liter mineraalmest. 1180 liter aan kalk. Maar ik dacht dat ik net kon zien hoeveel het opbrengt. Hoeveel het opbrengt, zeg maar. Laboratorium. We gaan die resetten. Oké. Ik weet het niet, we gaan het wel zien. Het veld is in ieder geval... het moet wel gewalst worden, maar ik denk... Vandaar dat de verwachte opbrengst 98% is, want die 2% is voor het walsen. Maar ik denk persoonlijk dat het veld nu eigenlijk wel goed is. Denk ik. Laten we heel eventjes gaan slapen. Want... Maar hoeveel kalk moet hier optaan? Want de omgevingsscore is 53%. Ik weet het echt niet. Oh, hier, kijk. Zo deed ik dat. 98%. 140% komt erbij op. Ik heb geen idee. Laten we anders heel eventjes gaan slapen. En dan gaan we het even aankijken. Hoe is het met het... ze hebben nog 940 liter aan eten. Dat is niet veel. En de kas heeft nog 12.000 liter aan water. Dus dat gaat ook goed. Laten we heel eventjes gaan slapen. En dan gaan we even kijken wat het veld doet. Misschien dat we het nog een keertje moeten bemesten. Dat weet ik niet. Komen we zelf wachten. Zet maar op 9 uur. En dan gaan we het even bekijken. Nou, het veld is aan het groeien en ja, ik weet het, moeten we het nou nog een keertje bemesten of juist niet? Ja, we kunnen het even kijken. Laat ik dan heel beetje soja uitzetten. Even kijken hoor. Munteenheid. Nee. Waar staat het ook alweer? Vaste visuele maand. Spel poseren. Je ziet ook een kind verschrikkelijk te huilen. Ik weet niet of jullie het horen, maar echt. Mijn god, wat janken. Periodiek ploegen. Waar staat dat nou? Gewasvernietiging. Oen.
Eens even kijken. Moeten we het dan nou nog een keertje bemesten? Want ik denk dat er juist genoeg op zit. Eigenlijk. Kijk, het doel is bereikt, dus er komt niet meer kunstmest op. Dus ik denk dat wij nu klaar zijn met dit veld. Daar hoeven wij verder niks meer aan te doen. Volgens mij. Maar ja, dat gaan we de volgende keer zien. Jongens, als jullie natuurlijk tips hebben voor de Precise Farming DLC, please let me know. Het is voor mij allemaal nieuw. Mocht je dit een leuke video gevonden, mag je dat belonen met een blauw duimpje omhoog. Ben je nog niet geabonneerd? Doe dat zeker ook eventjes. En dan zie ik jullie heel graag de volgende keer weer bij een gloednieuwe video. Bedankt voor het kijken. Bedankt voor de support. En tot de volgende keer. Kalm!